Zo, nu kunnen we aan dag 2 beginnen en moeten we algemene informatie opzoeken over het land dat jou is toegewezen. Ik heb voor mezelf en als voorbeeld België gekozen. Wat kan ik hiervoor gebruiken? Ik kan hier in Google algemene informatie en dan de naam van het land dat jou is toebedeeld. En dan vind je allerlei websites. Wat je ook kan doen, en dat heb ik hier gedaan, is een encyclopedie nemen. En dan zoeken waar jouw land gesitueerd is. België is een Europees land, dus ik heb hier bij Europa gekeken. Wat ik hier ook heb klaar liggen, is een wereldatlas. En dan kan je hier ook allemaal informatie over de België, het Vlaams gewest, Brussels gewest, Waals gewest enzovoort. Kan je allemaal opzoeken over Vlaanderen, de landbouw, allerlei dingen die je kan nodig hebben om meer informatie over jouw land te vinden. Veel plezier met het opzoekwerk.